Goedemiddag, kijkers van Kulturu TV. Welkom bij deze live-uitzending. We zitten hier met de heer Anil Gisaidoubey. Meneer Anil die is natuurlijk geen onbekende binnen onze samenleving. Vooral als we praten over het Surinaams voetbal. En we zullen met de heer Anil praten over de ontwikkelingen binnen het voetbal, het Surinaams voetbal. Meneer Gisaidoubey, we hebben enkele maanden geleden, dacht ik, een situatie gehad waarbij de statuten van de SVB zijn aangepast. Er was ook een FIFA-delegatie op bezoek in ons land. Hoe heeft u dat moment ervaren? Ja, ook goedemiddag aan al de kijkers van Kulturu TV. Ja, inderdaad, zoals u weet, ik ben een grote voetbalfan. Ik heb ongeveer 23 jaar in het bestuur gezeten bij Leo Victor. Ik heb Suriprof, belastmentenprojecten hier. De Parbo Bierboek en daar ben ik eventmanager geweest. Dus ja, daar heb ik een beetje ervaring op gedaan. Ik ben daarna ook FIFA-instructeur in administration en management. Dus ja, als ik praat, dan praat ik meer vanuit die ervaringshoek. Ja, inderdaad, de titel, geen verbetering onder dit bestuur van ons voetbal. Ik denk dat het ook het bewijs daar ligt. Hè. Je hebt nu derde termijn bestuur Krishnadat, onder leiding van de heer Krishnadat. En in feite zie je dat men bezig is, maar dat er een steady ontwikkeling is van ons voetbal. Ja, dat merk je gewoon niet meer. En elke keer zie je dat er een paar stappen omhoog geklommen worden, daarna weer een paar stappen weer omhoog. Ja, dat noem ik bijvoorbeeld als voorbeeld het project met Goree, waar in feite het allemaal begon met diaspora voetballers. En op een gegeven moment zit het bestuur, is het niet mee eens of ontevreden. En je krijgt eigenlijk een letterlijke oorlog, een mediaoorlog. Dan wordt er interim coach gekozen en dan weer wordt Winter de coach. En dan blijf je maar zo. En dan blijven de resultaten. De expectations zijn very high. Hoge verwachtingen. Maar als je hoge verwachtingen hebt, dan zal je ook je activiteiten daaraan moeten aanpassen. Je kan niet op een gegeven moment zeggen, een voorbeeld, ik wil heel rijk worden, maar je vindt slapen lekker. Dat gaat toch niet, dat gaat niet samen. Of je wil heel rijk worden en je wil een groot huis bouwen, maar je wil liever thuis zitten in je woonkamer en niks doen. Dat gaat gewoon niet werken. En dat is dus die vergelijking voor mij met dit bestuur. De resultaten blijven weg. Maar omdat naar mijn optiek, als ik er zo naar kijk, en ik ben er heel dichtbij geweest, is dat het bestuur niet de juiste aanpak heeft om dit tot ontwikkeling te brengen. Je hoort ook vaak, we willen volgend jaar en het jaar daarop dit en dit hebben behaald. Maar het zijn hele hoge doelen. Het zijn doelen waar andere grote landen jaren over doen om daar te komen. En soms halen ze het niet eens. En wij als klein land, daar moeten we bewust van zijn. Het tweede is, wil jij een beetje out of the box gaan, dus anders gaan doen, om een grotere rol van betekenis in de regio te spelen, dan zal je ook nog je portemonnee groter moeten opentrekken. En als je het niet hebt, dan moet je op pad gaan. Waar vind je het geld? Je kan niet in het traject belanden en zeggen, ik ga kijken welk bedrijf me gaat helpen. Je kan niet beginnen met, we willen weken halen en we hebben een gat van $1,5 miljoen. Hoe dan? Dat kan niet. Dat betekent dat je huiswerk niet hebt gemaakt. Wil je het traject afleggen, dan heb je dat geld already. Je hebt mensen already, je hebt je huiswerk gemaakt. En dan moet je het technisch plan laten uitzetten om daar te komen. Maar je ziet, ik noem het steeds ad hoc beleid. En het verbaast me niet dat de resultaten er niet zijn. Ik heb ook naar die dameswedstrijd gekeken laatst. Je ziet ook dat die trainer, een lokale trainer, zijn best doet. Ik heb die dames echt zien groeien. Daar heeft hij. Maar dat is nog steeds average. Je wil gaan nu naar een beetje richting exceptional. Om boven de rest te komen.
Maar dan zal ook de aanpak anders zijn. Je gaat meer geld moeten, meer oefenwedstrijden. De dames regelmatig bij elkaar brengen. Dus dat is een totale andere aanpak nodig. En dan ga je het lijken, man, maar die trainer is niet goed. Of die dames zetten zich er niet in. Nee, het werkt niet zo. Het is niet dingen dat overnight resultaten vallen. Dat gaat niet. Je gaat dan moeten trainen. Ja, het is toch een bekend gezegde. Hoe hard Usain Bolt heeft moeten trainen om 1 seconde of een halve seconde of een 100ste seconde sneller te gaan. Misschien 3 jaar lang heeft hij keihard moeten trainen, dag en nacht, om een 100ste seconde. En hoeveel geld allemaal mee gemoeid had, en tijd en inspanning en discipline. Dat kan je niet verwachten van mensen die deelnemen in een eenvoudige competitie. En zeker de lokale meisjes die graag willen voetballen. Maar het is de taak van de SVB, samen met haar leden, om voorwaarden te scheppen dat die mensen steeds in een goede competitie kunnen spelen en voetballen. Maar het beleid, zeker naar damesvoetbal en naar mijn ogen, is... Ik denk niet dat je het slechter kan doen. Ik bedoel, als je 5, 6 clubs maar hebt die in een competitie spelen, zeg dat boekdelen. Terwijl aan de andere kant FIFA heel veel geld beschikbaar zet voor ontwikkeling van damesvoetbal. Maar ik ga een voorbeeld geven. Het verbaast mensen dat Guyana steeds beter doet. Ik ken de president van women's voetbal van Guyana. Heel goed. Goede vriendin van mij. En je ziet, het begint met het aanstellen van de persoon die dat moet trekken. Zij is 10 jaar lang nationale selectiespeler geweest. Ze heeft een opleiding, een hele hoge opleiding in sport. En zij is president van de Women's Department of Football van Guyana. En zij heeft samen met haar mensen een plan uitgezet. Zij maken ook gebruik van diaspora-spelers. Maar je ziet wel, al is het niet een snelle, maar je ziet wel een steady growth bij hun. Guyana doet het steeds beter. Maar dat gebeurt niet overnight. Ze zijn al 4, 5 jaar mee bezig. Met een doelbewuste aanpak. Ze weten naartoe waar ze willen gaan. Er is een plan. En het geld wordt ook vrijgemaakt. Niet altijd de beste resultaten. Maar along the way is gewoon bijstellen. Dat willen onze meisjes ook, onze dames ook. Dat willen onze heren ook. Weet je, ik ga ook zeggen, ik ben blij met de inbreng van diaspora-spelers. En dit is ook niet nieuw. Dit is vanaf Suriprof. Toen wordt er gespeeld met Surimix. Om te kijken, tijdens stelling mensen, om te kijken hoe dat zou uitpakken. En toen was het al duidelijk. De heer Kolf had een technisch plan geschreven. En er is vanaf toen al gesproken van waar liggen die gaps. Onder andere moest er een sterkere competitie komen. En vanaf toen al, toen was de stichting Bevordering Club Voetbal en daarna stichting Internationaal Voetbal Suriname. De heer Colliaqui is altijd voorzitter geweest. En met hun hebben we toen al zitten nadenken over het opzetten van een profleague. Hoe dat allemaal gaat. Een belangrijk gegeven bij het opzetten van die profleague is dat je die club sterker moet maken. Op dit moment hebben we in Suriname, en zeker in de regio is dat ook hetzelfde fenomeen, is dat je een financieel sterke voorzitter hebt die bereid is dat geld erin te stoppen. Maar als die niet stopt, dan houdt alles op. En daar hebben we genoeg voorbeelden van gezien. Clubs die zijn gekomen, goed hebben gepresteerd. En één moment valt die voorzitter weg. Want dan is die geldkraan ook dicht. En dan valt alles als een kaartenhuis in elkaar. Dus daar moeten we mee beginnen. Hoe gaan we de clubs sterker maken? Want iedereen ambieert om in die profleague te komen. Maar de vereisten zijn anders daar binnen die profleague. En wat ook voor mij een beetje onduidelijk is dat je een duidelijk feasibility studie moet maken. De Surinaamse markt verschilt met de Guyanese markt, verschilt met de Europese markt en de Amerikaanse markt. En profleague is commercie. Op het moment dat je de commerciële potentie niet eruit kan halen, dan hoef je niet eens aan te beginnen. Want daar gaat het om, hoe ga je alles bedrijven? Nu ga je misschien hier en daar wat incentives krijgen van de FIFA. Ze gaan het absoluut niet helemaal betalen. Maar hoe ga je ervoor zorgen dat dat ding commercieel zichzelf kan bedrijven? Tenminste. En tweede, hoe maak je het profitable voor de clubs en die organisatie? Want als er geen profit is het zelfs als je een toko wil draaien en je op een gegeven moment elke maand moet je in je reserve gaan om alles te betalen. Wat doe je? Je gaat op een gegeven moment de tent sluiten.
Want wat je hebt wil je behouden in plaats van weggeven. Want je bent geen sociale instelling. En en daar ben ik ook bang voor dat je geen valse staat moet gaan maken. Daar moet er goed over nagedacht worden. Er is een steeringcommittee, contact met de club. Maar ik heb het gevoel dat het een en ander toch wel behoorlijk onderschat wordt. Ik moet ook toegeven dat een commissie onder leiding van Derek Emanuels, dat was tweede termijn Krishna dat, samen met de heer Vasseur. Derek Emanuels, ondervoorzitter van Leo Victor en Vasseur van Robin Hood. Zij hebben voortreffelijk werk toen gedaan. Ze hadden toen aan reglementen vertaald, contact gemaakt, allemaal dingen gedaan en een actieplan ontwikkeld. Gericht op de clubs, wat allemaal binnen de clubs zou moeten gebeuren. Voordat we zouden kunnen praten om over te gaan. En het meest belangrijke, hè, vaak denkt men als men praat over profvoetbal, denkt men direct aan heel veel geld betalen. Het begint met een professionele instelling en het begint bij de Surinaamse Voetbalbond. Dat de mensen daar alvast beginnen te begrijpen, Takatori, Anofu, salaris van Ronaldo en Messi. In de eerste plaats. Het is een professionele instelling. Een professionele instelling zit in je mind, maar ook regelgeving. Dat niet een bestuurslid of een manager op een gegeven moment boven de regels gaan staan. Ama Aniel nami Matteo Mosetamanko. Weet je, overschrijvingsperiode voorbij. Mooie pama manami Mati. Weet je, of hij had op mij gestemd. Dat soort dingen moeten niet werken. Moet voor iedereen gaan. Dat is een professionele instelling. Mati, sorry. But deadline is deadline. Ik kan niet helpen. En dan zou je willen helpen. Gaat niet werken omdat je onderdeel bent geworden van bestaande systemen en vooral digitale systemen die automatisch afsluiten. En dat gebeurt te weinig. Er gaat te veel geld in omloop binnen de voetballerij en SVB. Te veel mogelijkheden dat wij nog zo primitief zijn. Als je kijkt naar onze bondskantoor, hè. En ja, als ze dit horen is het misschien water in de molen. Maar al vanaf die renovatie zet ik te schreeuwen. Ga direct goed inrichten. En nu zie je al dat hun kantoor niet doet. Die hele fanshop is nu een bestuurskamer geworden. Begrijp je? Dus daar zie je een kortzichtigheid. Dat men niet toekomstgericht bezig is. Hè? En dan zie je een heleboel infrastructurele dingen. En het is labwerk noem ik. Maar niet op long term van, luister nou. Wij moeten dit ding zodanig inrichten dat wij die instituten van ons allemaal daar kunnen accommoderen. Om ons voetbal te verbeteren. Weet je, dat die mensen kunnen komen en vergaderen. En daar met elkaar kunnen brainstormen. Wanneer je praat over ontwikkeling van ons voetbal, is dit een totaalpakket. En het is niet het aanstellen van een trainer of een toptrainer wie je een dikke salaris wil betalen. Of je zegt, ja, met Payama Furu, ja. Maar het werkt toch niet alleen met een trainer. Die voetballers, je wil ook lokale voetballers inzetten. Want het gaat om Surinaams voetbal. Diaspora levert een bijdrage. Maar de lokale voetballers kunnen niet uitgesloten worden. En het is niet hun schuld dat zij niet diezelfde omstandigheden kunnen voetballen als in Nederland of in Europa. Toch? Die man wil graag langer bezig zijn. Die man wil graag beter voetballen. Maar die omstandigheden zijn niet hetzelfde. Als je kijkt naar een jongen die in Nederland moet voetballen, Tama moet scoren, tas geregeld, alles geregeld. Weet je, gaat naar de club, na zo'n oefening krijgen ze ook misschien nog een bordje eten. Wel, die jongen die van Abrabrokje hier komt om te voetballen, weet niet hoe hij die middag nog naar de training moet gaan. Hij weet niet welke oom of tante of neef of dingen gaat bedelen om terug te komen. Maar weet ook niet na school of hij nog eten heeft. Misschien niet eens gegeten voor die dag. Die omstandigheden zijn verschillend. En willen we dat gaan doen, dan moeten we ook oog voor hebben. En oor voor hebben. Hoe zorgen we ervoor dat die omstandigheden om te komen voetballen beter worden. Maar ook die trainer. Die trainer gaat... Je hebt toptrainers die zetten hun tijd in om zichzelf te ontwikkelen. Maar dan hebben ze een A-diploma. Maar dan hebben ze hun job. En na hun werk kunnen ze niet naar huis. Want ze moeten racen naar een club. Om die jongens te trainen. En hebben ze misschien voor die dag niet eens gegeten. En dan krijgen ze 1000 en 2000 om
kosten te dekken. Je verwacht dat hij het uit liefde doet, nog steeds, in deze tijd. Je begrijpt, die motivatie valt weg, want je kan het doen, maar op een gegeven moment voel je het ook in je zak. Dus wil je dat ding gaan doen, dan moet je toch een totale andere aanpak hebben. En die totale aanpak kan alleen maar om steeds meer overleg te hebben met de stakeholders. En die belangrijke stakeholder, dat zijn de leden. Met die leden. En die leden ook met hun spelers. En daar kan je ideeën komen. Dan pas kan je weten, wat is Koenwering? Op dit moment, als je kijkt naar het bestuur van SVB, hoeveel van die mensen hebben echt op clubniveau gediend? Hebben totaal die touch niet. Anderen hebben gevoetbald, ja, maar die touch is er niet. Echt. En het contact moet intensiever en niet met mensen waarvan je denkt, oh, die heeft op mij gestemd. Maar die hebben niet op mij gestemd, dus die wil ik niet. Wanneer je eenmaal gekozen bent, ben je voor iedereen daar. En je moet toegankelijk zijn. Het bondsgebouw, als je daar langs rijdt, lijkt op een Dede Osso. Je moet dat inrichten dat mensen zodanig, dat mensen ook na werktijd daar kan gaan zaken regelen. Die instituten moeten versterkt worden om betere service te geven naar de leden toe. En ze worden goed betaald. FIFA maakt genoeg geld over, dus gebruik het om die ontwikkeling, want je weet nooit wanneer het ophoudt. Zolang er is, probeer die investeringen te maken, zodat je on long term wel van kan gaan genieten. En ik leg het zo uit, omdat het probleem niet zit bij een coach of bij dus een trainer of een speler of een bestuur. Het is een totale aanpak. Het beleid. Het beleid. En het beleid kan niet gericht zijn op, we gaan er naartoe werken om een buitenlandse coach te hebben. Nee, je moet er naartoe werken. Hoe maak je competitie sterker bij de heren, bij de vrouwen, bij de jeugd? Hoe zorg je ervoor dat de vrouwen landelijk kunnen deelnemen? Ja, hoe zorg je ervoor dat je een transparant beleid gaat voeren? Dat geld die je allemaal krijgt, geïnvesteerd wordt en niet uitgegeven. Want je kan geld uitgeven en je hebt het opgemaakt. Maar als je praat over investering, dan doe je het planmatig. Dan doe je het beleidsmatig. Dan weet je van, oké, dit is hoe ik het heb uitgezet. Daar heb ik in gestopt. En dit zijn de resultaten die we verwachten. En als het er niet komt, je ziet, dan kan je altijd bijstellen. Maar je kan ook zeggen van, oké, dit is hoe we het hebben uitgezet. Met behulp van de deskundigen. Niet gewenste resultaten opgeleverd. Dus dan moeten we gaan aanpassen. Omdraai aan een paar botten. Zeggen we het mooi in het Surinaamse. Dus dat is wat ik ontbreek met het bestuur. En ik kondigde aan over statuten. Wij zijn bijzonder blij. U weet dat ik onderdeel ben van die hervormingsbeweging bij SVB. We hebben als groep tegenkandidaat, onze lijst was Shangoer. Maar het is niet dat wij mensen onaangenaam wilden zijn. We wilden een keertje afrekenen met mensen die al 30 en 28, 30 jaar in het bestuur zitten. Je kan nooit ontwikkeling krijgen. Dit is een directeur in een bedrijf. Als je eigen bedrijf draait, ga je op een gegeven moment krijg je bedrijfsblindheid. Ieder gewoon zijn in een machine. Aan de andere kant is het ook niet goed in dit soort organisaties dat je diezelfde mensen zo lang hebt. Want je krijgt dan een soort gevestigde orde die de systemen beheersen. En dat moet je voorkomen. Een voorbeeld is de oude statuten. Daar kon je iemand naar een vergadering sturen met een machtiging. Wat deden de mensen? Plotseling zag je een doodvreemde figuur. Niks met voetbal. En dan komt hij, ik vertegenwoordig zo'n club. Nou, dat riekt naar fraude. Weet je? Maar de statuten gaven daartoe de ruimte. Dus wij hebben vanaf 2017, vanaf toen FIFA zei van dat de voetbalassociaties hun statuten moesten aanpassen. Toen had Suriname al goedkeuring gehad, maar ze hebben het nooit met de leden gedeeld. Een paar mensen hadden het, zo hebben we het gehad. En wij zijn erachteraan gaan zetten. En toen in vorig jaar of 2 jaar terug we het bestuur hadden afgezet, hebben wij toen geëist dat de statuten gewijzigd moesten worden, naar de FIFA-statuten. Toen hebben we FIFA-mensen hier gehad. Die hebben toen gevraagd om water in de wijn te doen. Laat de statuten eerst goedgekeurd worden. En dan kan je naar verkiezingen gaan. Nou, daar hebben we aan meegewerkt. Want de nieuwe statuten, die zijn dus aangepast aan de tijd en wat voetbal nu wil. Is bijvoorbeeld de zittingstermijn van het bestuur is gelimiteerd. Geen machtigingen meer. Je moet vooraf melden, al dat soort zaken.
Er zijn een aantal dingen die ruimte biedt om zeg maar die ontwikkeling te brengen, maar ook wat meer transparantie in het geheel te brengen. Want het gevoel van als ik mijn informatie stuur of gaat het zuiver, gaan ze mezelf behandelen als die andere mensen. Weet je, als dat soort twijfels er zijn, dan is er ook geen goede voedingsbodem om verder te gaan. Dus de statuten waren de eerste stappen. Die moesten veranderd worden. En het tweede is, de leden moeten beseffen dat wij niet zo door kunnen gaan en dat ze, wanneer er verkiezingsjaar is, dat ze bij het bestuur gaan en dan krijgen ze te horen, dus bang, ik regel je wel, je mag je netten kopen, je mag je dak gaan schilderen. Nee, zo werkt dat niet. Er moet een structureel een plan komen voor 4 jaar waar alle leden in mee profiteren. Alle leden, hoe klein of hoe groot het is. En dat kan allemaal. En misschien zijn de FIFA-middelen niet toereikend. Dan moeten er activiteiten worden ontplooid om hun tegemoet te komen. Hoe zorg je ervoor? Want je wil niet hebben dat je allemaal bezig bent met een nacho. Wat gebeurt er met die districtskinderen? Jongens en meisjes. Weet je, er lopen zoveel talenten daar rond en er gebeurt niks met ze. Die lidbonden die zijn, die kunnen niet op zichzelf alles draaiende houden. Want die commerciële mogelijkheden die je hebt in Paramaribo, heb je niet in die districten overal. Kijk maar Coroni. Als Coroni moest hebben van alleen maar de activiteiten in Coroni. Weet je hoe moeilijk het is? Ik weet toevallig dat die voorzitter zich bijzonder inzet. Maar je moet iedere keer een beroep doen op vrienden in de stad om die kosten te kunnen dekken. Begrijp je? En vandaar dat ik zeg, op dat stuk faalt de SVB ook. Je kan de mannen niet komen en zeggen, ik geef je 2 ballen. Dan gaan 2 mensen minder op reis met nacho. Dat scheelt weer al $3.000-4.000 US. Dan zeg je, dat geld gaat naar Coroni om dat extra te doen. Of dat geld gaat naar Wageningen om wat extra te doen. Begrijp je? Zo ga je op een gegeven moment moeten gaan totdat je uit die hele situatie geraakt. Kijk hier in Hal. Hier was er hier bij het stadion. De bedoeling, Digicel had meer dan $100.000 gespend om gymapparaten. Die dingen zijn blijven roesten en geen enkele vereniging heeft gebruik van kunnen maken. Dat is toch zonde? En dan blijft het ding dicht. Waarvoor? Weet je hoeveel andere dingen CNB hiermee kan gaan doen? Weet je, en zo zijn er zoveel andere mogelijkheden. Kijk, het AK-stadion. Ik heb het gevoel dat omdat het nieuwe stadion niet wordt men juist bewust het verwaarloost. Terwijl een grote naam aan verbonden is. Het is de eerste vice-president vanuit het CONCACAF-gebied. En is een Surinamer, oprichter van CFU. Grote naam. Grote voetballer. En kijk wat je tenminste het minimale doen om te kunnen onderhouden. Minimale, dat het een beetje redelijk goed uitziet. Ja, heeft u misschien, eenmaal hierover praat, heeft u misschien informatie voor ons ten aanzien hiervan? Want ik sprak de voorzitter enkele maanden geleden. En hij gaf aan dat het eigenlijk aan de regering ligt om dat plan goed te keuren. Om die garantie te geven voor de bouw van het stadion. Nou, kijk, zij willen een stadion gaan bouwen. Een ander ding is, ik heb het plan ook gezien. Het plan, ze hebben een plan gemaakt op basis van assumpties. Weet je, what if. Maar als je zo een groot plan, een groot project wil uitvoeren, dan zal je een marktstudie moeten doen, feasibility studie. Ga ik het kunnen betalen? Kan die situatie, kan de markt dit wel dragen? En dat vind je niet terug. Ik ben persoonlijk van dat er AK een renovatie moet krijgen. Maar op dit moment is Suriname niet in staat om een stadion terug te betalen. Want hij zegt wel, het stadion daar is in beheer bij AK, maar in feite, bij SVB, maar in feite is een agreement wat het stadion was van 3 bonden eigenlijk. Want ook wielrennen en atletiek. Daarom is het stadion, het komt van de gemeenschap. En ik ben een sportliefhebber, ik ben voetballiefhebber, maar ook een sportliefhebber. Dus ik kan niet alleen maar denken aan voetbal en de rest maar stikken. Nee, hoe goede vrienden daar. En we zijn een klein gemeenschap. Het heeft geen zin om overal een ding neer te zetten. We kunnen niet dragen. Dus waar we dingen gezamenlijk kunnen doen,
moeten we het doen? Kijk, maar ook in het Caribisch gebied. Dus als je vindt dat de overheid een stadion voor je moet neerzetten, dan moet het een multifunctionele stadion zijn. Het moet niet voor voetbal alleen zijn en evenementen. Ik ben er echt valikant tegen. Aan de andere kant, als de overheid garant zou staan, want in hun plan staat dat zij $600.000 per maand zouden betalen. Als het stadion klaar was, en dan had je 5 jaar graceperiode of 6 jaar. Nou, dan zou het lijken of alles goed is. Maar daarna zijn ze allemaal weg. Dan komt het nieuw bestuur en die moeten het gaan verklaren hoe zij die $600.000 per maand moeten betalen. Hoe dan? Van waar haal je het? Ze kunnen hier niet eens een goede nacho financieren. En je wil een stadion van 30 miljoen neerzetten. Ik bedoel, als dat geld er is, ben ik natuurlijk de eerste die zegt, ja, zet één, maar maak het multifunctioneel. Dat meerdere takken van sport daar geaccommodeerd kunnen worden, gefaciliteerd kunnen worden. Maar in elkaar bouwen aan dat je ziet, weet je, een klein gemeenschap. We zijn hier met 500.000-600.000 man, grootste deel in Paramaribo. Daar moet de regering slim mee omgaan. En als je 30 miljoen geld hebt om het stadion te bouwen, dat zeg ik aan de overheid, heb ik ook gewoon zo gezegd hoor. Dan moet je kijken naar de andere takken van sport. Weet je hoe Coroni hunkert naar een indoorhal? Weet je, die districten met 1 indoorhal, weet je hoeveel takken van sport je daarmee kan helpen direct? Voetbal, basketbal, volleybal, turnen, ga maar zo door. Badminton. Weet je, en je hoeft het niet helemaal fancy te maken. Maar je kan een beetje misschien beginnen à la, hoe heet het, Van Wilgen Sporthal. Simpel, klein. Maar dan heb je verschillende takken van sport geholpen ermee. Maar ga je nu 30 miljoen tegen een stadion waar gevoetbald kan worden, evenement, dan zeg ik nee, dan doen we iets verkeerd. We zijn geen rijk land. In die zin van dat we dat geld ergens hebben liggen. Ja toch? En dat je dat gewoon zo kan gaan uitgeven. We zijn rijk in natuurlijke hulpbronnen, maar dat moet nog dingen. Dus ik ben grote voorstander van een renovatie van het AK-stadion. En misschien moeten we niet beide kanten tribune gebruiken, want hier in het Asset-stadion kunnen wij hier nauwelijks vullen. Toch? Vooral nu zie je met de nieuwe trend. Alles is via media TV. Ja toch? Alles gaat via streaming. Zoveel mogelijk. Mensen willen betalen en diensten. Je ziet ook tegenwoordig internationaal steeds meer dat het stadion vol is. Season tickets gaan ook meer. Dus mensen proberen het geld te verdienen met per wedstrijd €10, €20, €30. Hebben ze geen kosten dan alleen maar streaming. Dus daar moet je ook rekening houden. Er weer zoiets van de toekomst. Hè. Hoe ziet de toekomst eruit? En je moet niet zomaar je organisatie in een financiële strop zetten. Dus ik vind ook dat de regering op dit stuk wijs gaat. Het is door niet blind te zeggen. Ik weet niet of de regering is of onder druk van IMF of whatever. Maar dat wijs gaan is om niet direct ja te zeggen. Want het zou heel slecht zijn voor die ontwikkeling. We moeten hier wat we al hebben goed houden. Ja toch? Asset hebben we al. En natuurlijk moeten we blijven dromen. En wanneer de situatie, zeker de economische situatie in het land verandert, dat we naartoe moeten gaan. Maar als overheid zeg ik ook, je moet breed denken. Het is niet alleen maar voetbal, er zijn andere takken van sport. En dan vooral de jongens en meisjes, de jeugd. Ja toch? Ik vind dat daar veel meer kan gebeuren om de jeugd heel jong te laten sporten. En ja, voetbal is populair, maar er zijn ook andere takken van sport. Mensen willen gewoon voetballen, volleyballen, basketballen, andere takken van sport gaan doen. Dus dat is even een sideliner als je het vraagt. Om terug te komen op voetbal. Ik vind dat Suriname de potentie heeft. Er zijn genoeg jongens die goed kunnen voetballen, maar er moet er ander beleid komen. Ik weet dat er de trainers, we hebben hier lokale trainers die het ook goed doen. Roberto Geudeke van Robin Hood doet het goed. We hebben een opleidingsinstituut van Kolf. Al die landen die denken van, joh, wat is Suriname geweldig bevoordeeld. Ze hebben eigen een opleidingsinstituut. Ziezo, weet je hoeveel nu bevoegde trainers rondlopen. Zij kunnen tenminste voetbaltaal praten, kunnen over voetbal op een kundige manier
Weet je, die deskundigheid die hebben ze en ze kunnen zich verder gaan ontwikkelen. En dat zijn de dingen die je nu moet gebruiken als Surinaamse voetbalbond om stappen richting ontwikkeling te maken. We hebben een paar goede trainers. Etienne vond ik ook een remark. Bij Leeuw Victor, goede die intussen werkt. Je hebt Anjuku. Je hebt een Jeru die nu hier bezig is. Je hebt een Rodney Oldenstam. Het zijn allemaal jonge trainers die het vrij goed doen. Je ziet bij Transvaal ook. We hebben bij het geluk, we hebben de heer Kolf nog. Het zijn mensen die zich bezig hebben gehouden en een bijdrage willen leveren. Maar je moet ze die ruimte geven. We hebben trainer Jalings. Ja, toch ook goed opgeleid. Je moet als organisatie dit eigenlijk bijna uitbuiten. Want die kleine landen, Guyana en dit soort landen, die hebben dit soort dingen niet. En wij hebben het en wij buiten het niet uit. Dus daar moet je. En je ziet op clubniveau dat de besturen, ondanks dat het zo moeilijk is, ze dit in stand houden. Dat is gewoon respect. Als je kijkt naar wat bijvoorbeeld Robin Hood doet, alle kosten die ze moeten betalen, is just, respect. Weet je, en samen met die jongens. En ja, dat clubs dat het uiterste gaan om het in stand te houden. Want er zijn ook clubs gerenommeerden die zeggen van dit hou ik niet meer voller. En de mensen moeten hun extra spaarcentjes gaan. Die trainers die allemaal, die worden niet, die krijgen niet een dik salaris. Dus als je kijkt naar wat ze allemaal doen, is meer uit liefde. Maar als je dat ding wil gaan ontwikkelen, moet je met een andere strategie komen. Waar je totaal iedereen gewoon meeneemt in dat verhaal. Zonder dat te doen uno-kiezing. Je kan nooit, als je turner wil worden of een sprinter, dan zeg je, ik ga alleen maar rechterbeen ontwikkelen en de rest niet. Je know het resultaat. Je ontwikkelt alles aan niet. En dan pas krijg je juist het resultaat. Ja toch? Ik bedoel, tamay long. Dat is een beeld pura aan trui. Dat is de buikspieren van man. Hij dacht, jongens, tamay long en voet. Maar laat hij geen sterke core hebben nog. Maar herhaling. Hetzelfde voor die voetballer. Weet je, en topsport is ook nutrition. We zien het ook, ik ben bij clubvoetbal lang geweest. De jongens hebben geen andere keus. Maar over het algemeen voeden ze zich slecht. Maar kijk maar nog, bij een papaya of een watermeloen is bijna onbetaalbaar voor die groep. Dus het is een totaalpakket. En natuurlijk begrijp ik dat je niet voor iedereen gasbom en groente gaat kunnen kopen. Maar we moeten erover praten, brainstormen. En wat gaan we anders doen om dit op te vangen? Weet je, waar ligt er een vrij money om die te kanaliseren? Om daar wat extra ondersteuning te bieden. Je begrijpt? En dat kan alleen maar door regelmatig met elkaar in overleg te zijn. En dan, wanneer je die puzzel daar goed in elkaar hebt gezet, ga je zien automatisch. Je weet wanneer je puzzel die allemaal zo bij elkaar ligt en lekker bij elkaar hebt gepuzzeld, hoe mooi het is om naar te kijken. Nou, dan pas ga je het resultaat van zien. Die resultaten gaan niet wegblijven. Maar als jij nu gewoon daartussen blijft rommelen tussen die dingen en denkt van oké, als ik 2, 3 zo bij elkaar heb gezet, dan krijg ik een mooi stuk om te zien. Dat is wishful thinking. Ja. En ter afronding, heer Gisai Dube, we hebben gesproken over de statuten. Je bent daarop ingegaan. Als ik het zo bekijk, dan mag het huidig bestuur Krishnadat dus niet nog een termijn aanzetten. Heb ik het goed begrepen? In principe is dat het, want het is 3 termijnen. En in feite was het 2 termijnen hoor. Ja. Dat was het. En ik zeg je ook, het systeem bij FIFA, daar zetten ook vraagtekens. Want het is dezezelfde Infantino die Blatter op een gegeven moment Blatter zo bekritiseerd heeft. En zijn eerste aankondiging was: we have to limit the term of every board. En het was toen hij ermee kwam, want het was ongelimiteerd. En toen heeft hij het gebracht naar 2 termijnen. Ik heb die oude statuten nog steeds. 2 termijnen. Klaar. En het is dezezelfde Infantino die met zijn mensen vorig jaar zwaar lobbywerk heeft verricht. Vandaar dat ze ook ons bestuur hier, die afgezet was, hebben gebackt, want het lobbywerk was al verricht.
Dat is onze analyse die wij hebben gemaakt. Om een derde termijn in te lassen. En toen zijn de statuten in Qatar, waar de algemene legervergadering was, congres van FIFA, zijn die statuten daar aangepast with immediate effect. En dan hebben ze een derde termijn en heeft hij gehad. Maar principieel, en daarom zeg ik altijd overal waar ik kom, de leden, dit bestuur kan niet meer verder aanzetten. En daar moeten we voor waken, want als je niet waakzaam bent, zijn ze zeer geraffineerd om die dingen naar hun hand te slaan. En daar moeten we voor waken. En gaat de heer Gisay Dube tot slot gaat hij zich sterk maken om deel te nemen aan de verkiezingen van volgend jaar bij de SVB? Nou, als ik zelf bestuurslid word, kandidaat bestuur, weet ik nog niet. Maar ik ga me wel heel sterk maken dat de beweging waarmee wij gestart zijn, ik ben een van de oprichters daarvan, dat die beweging blijft bestaan en zorgt dat er een lijst komt zoals wij dat hadden. Een gebalanceerde lijst. Wij hadden bijvoorbeeld een vrouw. Nu heeft FIFA dat verplicht gesteld in de statuten dat een vrouw. Maar elke keer, wij als bestuur had één vrouw. En zij zou belast worden met vrouwenvoetbal. Vrouwenvoetbal, daar moet je een vrouw voor neerzetten die dat allemaal kan neerzetten. En mannen mogen ondersteunen. Natuurlijk, het is vrouwen. Dus wij gaan ons natuurlijk sterk maken. Maar weer zo gebalanceerd. Een reflectie van Suriname, maar mensen die de kennis en kunde van dragen. En niet omdat je mamati bent dat je ook mee kan doen. Het gaat allemaal mensen die wij op basis van een profiel selecteren. Dat hadden we ook gedaan. Als u kijkt naar ons kandidaatbestuur van 2021 gaat u zien dat iedereen daar minimaal academisch geschoold was. Minimaal een BSc opleiding. Dus dat. Nee, we hebben dat gehoord van de heer Anil Gisay Dube, die zijn mening heeft gegeven over het voetbalgebeuren in Suriname, in ons land. Heeft u tot slot misschien een aanvulling voor ons? Nou, ik hoop dat dit bestuur tot inkeer komt. De resources die wij allemaal krijgen, dat die resources, we hebben nog 1,5 jaar te gaan voordat we verkiezingen hebben. Natuurlijk waren de afspraken anders met FIFA. Maar goed, we zien dus dat waar beweging is. Maar ik wil een oproep doen naar alle leden dat zij wel nu gaan beseffen dat wij niet op dezezelfde voet door kunnen gaan. Het heeft geen zin om te leven van almoes. Je hebt recht op een stukje ondersteuning, ontwikkeling die wij met elkaar beogen. En het is geen liefdadigheidswerk of goodwill van die mensen. Het is gewoon wat je recht hebt. En daar moeten we samen naartoe gaan en samen nadenken hoe wij het traject zullen afleggen. Toch? Want het is geen overnight dingen. De ontwikkeling komt niet overnight. Het is een proces en dat moet iedereen beseffen. Kijk, een voorbeeld is in Saramacca. Die heer daar, die nieuwe voorzitter, jonge voorzitter, heeft overgenomen, heeft een stadion overgenomen in een deplorabele staat. Totaal overwoekerd. Gaat u kijken, er zijn foto's nu op social media. Gaat u kijken hoe druk de weekenden zijn. Met inspanning van zijn gezin, van zijn vrienden. Allemaal heeft hij opgetrommeld. Om daar schoon te maken, verf te mobiliseren, alles, zingplaten. En om wedstrijden te organiseren. Het is gewoon prachtig elk weekend daar. Volle bak. Dus dat kan. Dat kan, geeft de heer Anil Gisay Dube aan. Kijkers van Kulturu TV, ik dank u voor uw aandacht. We hebben, laat me dat ook meteen aangeven, we hebben ook contact gemaakt met de voorzitter van de SVB, de heer John Krishnadat. Maar we hebben helaas geen reactie ontvangen met betrekking tot een vraaggesprek ten aanzien van de ontwikkeling van ons voetbal. We blijven het proberen. Dit was Belval.